Westerijn leidt op kampioenskoers in de zonneminuten. Ik zou zeggen, nummer 6, Laurens Wagenaar. Jim kent het, het is Laurens Wagenaar die een hoekskop van oude rechterkant binnenkomt. Volgens mij wie de keeper van GSVV in dit zaak verzaken net heel nog vrij uit. Die wat onder de bal trok. En Laurens Wagenaar profiteerde en zet na 6 minuten de Westerijn op 1-0. Ja, en hij gaat er weer in. Het is 2-1 voor de Westerijn. En als het goed zag is het René Vellinga die het binnenkomt. Ik ken het net heel goed zijn, maar de speaker zult ongetwijfeld zo dadelijk zitten. Nee, jongetje minuten spelen komt de Westerijn op 2-1. Wie Vroonscoopers die het voor een aantal minuten weer om een hele mooie actie bekroonde. Hij ging alleen nog van terug, kwam alleen nog op de doelman nou en een hele beheerste stift die via de binnenkant peel erin ging. En hij maakte daarmee aan alle onzekerheid voor Safir at die er nog weer een eind. Kampioen in de vierde klasse B. Zwaar aan de steinde. Van harte gefeliciteerd, jongens. Dit is de mooiste dag van mijn leven. Alleraad. Dit is echt onvoorstelbaar. In de winterstap zien we een mooi aantal punten achter. Kampioenen! Niks voor op de boys, kom op! Na de winterstap gaan we net even in. Ja, het is fantastisch. En toen al meisje georiënteerd, redden met krijgt dat op. En nu ben we kampioen. Ja, ik vind dik wat zin. Ja, dankjewel.
Eerste reactie. Ah, dat is geweldig. Dat is zo mooi. Ja, we opwachten voor hier ook al natuurlijk. En nu is het prachtig mooi thuis winnen. Ontlading is er nog ook. Prachtig mooi. Gefeliciteerd, jongen. Ja, dankjewel. Ja, dit is fantastisch. Dat maakt je net zo vaak mee. Dus, en vooral met die domper van Vlin hier en dat heel net. Ja, ik heb het toch chillen dat het wel kon. Ik ken het wel. Oké, het is geweldig. Dankjewel. Jesse? Echt geweldig. Dat is wij trein hier mijn kampioenschap kies voor keer, fantastisch. En geweldig. Ja. Begin van de geloof praten, hè? Ja. Dat is nou extra mooi dat het thuis kan en ja, geweldig. Fantastisch. Van harte gefeliciteerd, jongen. Ja, dankjewel. En ik heb succes verder in die loopbaan. Maar voor de trainen dit ideaal. Ja, dat moest ik en de wie komt daar dus. En die joert ik dik verdienen. Daar mag gewoon geen. Nee, we hadden keihard werken en ik denk dat ik daarna betellen kregen van de inzet. Dat iedereen zijn stonken de best in had en dat terecht winnaar is. Ja, nou, ik zou zeggen dat ik geniet ervan, jongen. Zijn we er aan. Het is dik verdienen. Hartstikke mooi. Oké, hoi.